Hij werd afgewezen toen hij 15 was. De meeste mensen stoppen als iemand zegt, je bent niet goed genoeg. Michael Jordan deed het tegenovergestelde. Jordan meldde zich aan voor de selectie van zijn middelbare school, maar de trainer koos een langere speler. Jordan was niet goed genoeg. Hij ging naar huis en huilde op zijn kamer. Maar hij gebruikte die afwijzing als brandstof. Elke morgen voor school trainde hij. Elke avond na school trainde hij. Een jaar later werd hij wel geselecteerd en bleef trainen. Michael Jordan won 6 kampioenschappen in de hoogste basketbalcompetitie in Amerika en werd 2 keer Olympisch kampioen. Velen noemen hem de beste basketbalspeler aller tijden. De volgende keer dat iemand zegt dat jij niet goed genoeg bent, denk dan aan Michael Jordan die een afwijzing gebruikte als brandstof en de volgende ochtend gewoon weer op het veld stond. Sla deze video op om jezelf hier af en toe aan te blijven herinneren. En volg dit kanaal voor verhalen die je helpen om gezonder, gelukkiger en succesvoller te worden.